Welkom in Neushoorn. Kom verder. Nou, dit lijkt een foyer, of niet? Ja, mensen kunnen hun jas hier ophangen. Toegang tot het café, toegang tot de Lietse Seel en de Grutte Seel. Nou, dit is een beetje een visitekaartje natuurlijk, de Grutte Seel. Ja, dat klopt. Dit is echt schitterend. We hebben hier ontzettend gruts op. Maar het moet om dat het je gebeuren en dat lijkt toch net clear. Zo is het net zeggen, nee. Maar we kennen het. We zijn al druk aan het opruimen in het pand. Wat we eigenlijk nodig hebben is de seel. Een punt waar ze drankjes kunnen bestellen en toiletten. En dat gaat wel lukken. Hoeveel mensen kering? In deze seel kunnen zo'n 100 man. En dan 400 op de vlakke vlier en zo'n 1200 op het balkon. Dat is een enorm podium, hè? Heel groot en echt top. Met de beste apparatuur op dit moment. Lacht, gloeit. En moet van jezelf ook. Het is al hier van uzelf, ja. Dus moet hem net in te gieren. Nee, dat scheelt enorm. Dat is goed geregeld. Ja, Neushoorn is meer dan alleen nog popconcerten. Ja, want dit is bijgelijks een doenseel. Een doenseel? Ja, zeker. Dus hier is Oerdijs zit als kwallen met acteerlessen. En jongens zit onder andere de jeugd dansopleiding Friesland zit hier. Er zit een yoga docent zit hier en een improvisatietheaterdocent. Dus er gebeurt hier van alles. Dit is een van de lokalen die we broeken met dierdrijf. De squallen die hier Oerdijs in het gebouw zit. En Oerdijs ben je 350 studenten. En die werken ook jongens bij ons mee in de concert- en evenementenproductie. Wij hebben Neushoorn nou plezier in Nederland. Iets Paradiso of zo, wat vergelijking is er? Nou, uiteraard is het net te vergelijken met niks. Want het is echt wel een uniek concept. De combinatie van functies, squallen en club, dat haast eigenlijk nergens. Ik denk programmering. Ja, er is echt gewoon op het een podium voor alle jouters willen wezen. Ik ken het misschien een beetje vergelijken met Hedon in Zwolle of Metropool Hengelo. En Lietse Seel Oosterpoort, dat is een beetje uw richting.